Weer gesproken door de enquêtecommissie HNO. Er waren openbare verhoren, onder meer met oud-minister-president Stanley Bertillon en met oud-minister van Financiën José Jardim. Waar eerder deze week oud-minister-president Gerrit Schotten zei dat de overgang van de bouw van het ziekenhuis van eerst Amstelterrein naar Otrabanda de oorzaak is geweest van de hele hoge kosten, van de kostenstijgingen, zei Jardim dat er niks mis was met de locatie Otrabanda. Dat zeiden alle deskundigen op het gebied. En de hoge kostenstijging heeft dus niet te maken met de locatie, maar met andere problemen. Het is niet de eerste keer dat Schotten en Jardim openlijk van mening verschillen hierover. Jardim was tussen 2010 en 2012 secretaris-generaal van het ministerie van Financiën. Later was hij minister van Financiën. Momenteel is hij directeur van de Centrale Bank. Vandaag wordt er verder gesproken door de enquêtecommissie en schuiven er maar liefst 3 oud-minister-presidenten aan: Daniel Hodge, Ivar Asjes en Ben Weidman.